duurt lang meer, 1 minuut jongen. Doe, ja. Kun je even de heren begeleiden? Ja, momentje. Gewoon in de catacombe van de berg. Ik kom eens even kijken met mij allemaal zit. Als we samen, hoe staan we hier eigenlijk? Dag Ton, we staan bij de berggeten in Oediliënberg en veel hebben vernomen door Sprintzoetropen. Dat doet je eerder jaar neem ik aan. We doen het ieder jaar altijd de eerste zaterdag gelijk na de 11e van de 11e. En heb je het bijzonders op het programma staan omdat het toch wel kort is dit jaar? Nee, goed, een kort seizoen is ook een schoon seizoen. Dan zit het volle, voor ons niet af te vragen wat we gaan doen. Dus nee, we hebben dit jaar geen bezongenreden. En gaan ze het al door het dorp weer met het weren? Ja, we zijn er echt wel een feestje van het maken. Er zijn veel lui weg uit de zaal, dus allemaal speculaties. En dat is schoon om te horen wie dat leven in een dorp van, wem zou het nu gaan weren? Dit jaar gaat het iets anders dan andere jaren. Zeker weten, dit jaar grote verrassing. Normaal, zo zeker wie het gewend zit, hier in de kelder, gebeurt alles altijd. Maar dat is dit jaar ganz anders ingepakt. Dat gaat gebeuren vanuit de locatie waar de prins woont. En hij komt dadelijk weer gewoon hier afgezet met een bus. En hij komt gewoon van achteruit de zaal naar binnen stormen. Dat zal een verrassing zijn voor alle aanwezige mensen hier. En eigenlijk voor ons ook, want het is de eerste keer dat we het op deze manier doen. Dat kunnen we wel net van de vuren met hem kallen. Nee, dat klopt. Wie het gewend zit, kun je normaal een klein interviewtje met hem doen. Wie er zenuwachtig is met het aankleden. Ja, dat zit er dit jaar helaas niet in. Ja, ik denk dat je een grote verduurt dat er al 3 zenuwachtig is. Ik heb zo'n vermoeden dat dat wel zo kunnen zijn, ja. Ik denk het eigenlijk wel. Oké, we laten ons verrassen. We gaan eens even kijken wanneer het eraan komt. Zeker weten. Prima. Dames en heren, welkom bij de finale van Show You Think You Can Prins 2015. De laatste kans om erin te komen in die tweede tegenstelling. Veel succes. Volgens mij is de prins net hier aangekomen. Zijn de nieuwe dorslustige hoogheid van de bergheid komt er nu net aan. Kom. Ja, kom maar. Lopen. Kom maar. Lopen. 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 Kom maar. Hey! Dat heb ik gezien op een topspanning vanuit de bus van Boetenhoed kwam er naar binnen gevlogen. Stefan Smeets is de nieuwe voorganger van de bergheid Oudberg.